Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Goerts Asperges, Tuinderij Beegdenhof, Puur Aroma, Kwekerij Hermans Walter, Klevers IJssalon, Dinks Aardbeien en Hermans Groente en Fruit. Ik heb hier zo naar uitgekeken. We gaan 3 weken lang met 8 Limburgse topproducenten praten en koken en vooral beleven en proeven op locatie. Appels, asperges, het vlees uit Belge Bleu, de aardbeien, de oranje paprika's. Nou, ik vergeet er nog een paar. Hier, aardbeien van Dinks. Daar gaan we beginnen. Limburgse producten. Iedere dag op tafel. Want als je weet wie het maakt, dan proef je hoe het smaakt. Ja. Hot town, summer in the city, back of my neck getting dirty and gritty. I've been down, isn't it a pity? Doesn't seem to be a shadow in the city. All around, people looking half dead, walking on the sidewalk, hotter than a match head. Het is zo heerlijk om te ruiken hier, maar je moet wel even zoeken waar die uithangt. Marcello, de aardbeienkoning. Goeiedag. Goeiedag. Ja, hoe is het? Ja, goed. Het zonnetje schijnt. Het arbeidsseizoen is weer volop aan de gang. Ja, dan zijn wij blij. Dan kunnen we echt weer laten zien waar we het hele jaar voor bezig zijn. En ja, goed, ik heb er hier een paar net weer gecontroleerd en weer bekeken. Waar controleer je ze dan op? Nou, controleren ze iedere dag op de vorm, op een stukje hoe die smaakt. Maar vooral smaak vinden wij verschrikkelijk belangrijk. Dat is iets waar we gewoon keihard aan werken iedere dag om die smaak van die aardbeien op een niveau te krijgen dat de consument iedere dag lekker bekkend naar die aardbeien vraagt. Maar smaak, ik bedoel, als ik een winkel binnenkom, dan kijk ik er ook naar hoe die eruit ziet natuurlijk. Ja. En ja, dan wil ik graag dat hij er zo uitziet. Natuurlijk, in de kwekerijen wordt er heel veel veredeld op vormen zo, maar smaak wordt vaak vergeten. Dus wij zoeken die combinatie. Natuurlijk moet hij mooi ogen, want dat is de eerste aantrekking voor die consument. Maar hij moet blijven hangen door lekkere smaak. En dat moet zorgen dat hij de volgende keer weer die aardbeien zoekt met die mooie vorm, maar ook die gegarandeerd goede smaak. Hoeveel aardbeien hangen hier nou? Ja, dat is natuurlijk een belachelijke vraag, want dat weet je niet. Belachelijke vraag. In die zin dat miljoenen aardbeien genieten. Miljoenen aardbeien. Ja. Hoeveel kilo of miljoen kilo dan? Ja, zijn het miljoenen kilo's per jaar? Ja, meer dan 1 miljoen kilo per jaar. Meer dan 1 miljoen kilo per jaar, mamma mia. Is het één soort of heb je verschillende soorten? Wij blijven het zoeken naar altijd beter smakende soorten. En zeker vroeger was alles in de grond, groeide in de grond. Maar nu kunnen we ze in de kas en dan kunnen ze uit de grond. En dan kunnen we qua gezondheid is gewoon veel mooier om ze te telen en ook veel gezonder. Eigenlijk nog helemaal niet gezegd, dit is zo bizar. De Babylonische tuinen van de aardbei, hangende aardbeien. Ja. Dat is niet vanzelfsprekend. Ja, iedereen kent de zomerkoninkjes van, groeiend in de grond, allemaal pijn in de rug van het plukken. Ja, we hebben er niet stilgezeten en we hebben dat gewoon hangend gemaakt, zodat de mensen het mooi op hoogte kunnen plukken. En wat doet dat dan voor de kwaliteit? Ja, die kwaliteit is vooral dat dak boven het hoofd, dat zorgt ervoor dat we geen last hebben van regen en van kou. En dus dat is altijd beter voor de kwaliteit en zeker dat die constanter blijft. Vorig jaar zei je dat je met iets nieuws bezig was, maar dat kon je me nog niet vertellen. Hoe staat het ervoor? We blijven bezig met nieuwe dingen. We zijn een stukje verder en we zijn in ieder geval rassen en telen die altijd goed smaken. En dat proberen we ook te meten. En, deze smaakt ook goed hoor. Ja, die smaakt ook goed, maar dat moet ook goed blijven smaken. Maar we proberen dat wel herkenbaar voor die consument te krijgen. Dus we gaan er een naam aan hangen, dat die consument ook kan vragen van hé, maar die aardbei heb ik geproefd en die wil ik hebben. Nou, en de naam is? En de naam is Q-berry. En de Q, die staat voor kwaliteit. Een aardbei is geen aardbei, ik wil een Q-berry. En hier is de eerste aanzet waar we toch een andere uitstraling meegeven. Het ziet er wel, ja, het ziet er ook heel, hoe zeg je dat, ambachtelijk uit, toch? Ja, en dit zijn dan, dit zijn niet aardbeien van Keesje, Pietje of Klaasje. Dit zijn jullie aardbeien, de Q-berries. Onze aardbeien en een ras dat niemand op dit moment teelt. Constante kwaliteit en smaak. Ja, ik kan het bevestigen. Nou zou ik deze wel iedere dag willen eten. Ja. Maar ik woon in Maastricht.
Kan ik daar jouw aardbeien krijgen? Maastricht zal nog op dit moment wel lastig zijn, maar wij willen ze wel heel dicht bij die consument brengen. Hier in het dorp om ons heen kunnen ze overal krijgen. Dus echt de local for local gedachte. Local voor local, want smaak is een rijp oogsten en dus dan moet je ze dichtbij hebben. Ze moeten niet ver hoeven te reizen. Wat is dan de tijdspanne tussen het plukken en het eten? Plukken en daten is hier in de omliggende dezelfde dag geplukt en dezelfde dag in de winkel. Ja, zo moet het zijn. Ja, dan zijn ze lekker. Zo moet het zijn. All the keepsakes that we had in and out. Let's see them. Jij denkt altijd aan kwaliteit, aan telen. Ik denk gewoon aan lekker eten en genieten. Straks gaan we met elkaar koken. Wat ga jij maken? Ben je wel zo'n keukenprins? Ja, nou zelf een keukenprins misschien niet zozeer, maar je weet wel te genieten ervan. En ik ga een heerlijke aardbeiensmoothie maken. Jij? Ja, mijn dochter heb ik meegenomen. Die vindt het heel leuk, die betrek ik ook helemaal in het gebeuren. En om dan een heerlijke aardbeiensmoothie te maken. Maar kinderen kunnen dat ook gewoon, hè? Gewoon verse producten in en blenden. Als je ze leert hoe het moet, ja, dan kan er gewoon helemaal niks gebeuren. En heb je je vitamine iedere dag binnen handbereik. Ja, aardbeien maken mensen blij en dan moet je gewoon mee aan de gang helpen en aan de gang gaan. En dan verrast het ons ook als telers inderdaad, van moet je kijken wat er allemaal mee kan. You were saving the day, but you woke up too late. Pulled the covers down over your head. You haven't left your front door for a week, maybe more. Tell me, hey, what's the news? De kleur oranje, ja, dat is dit jaar wel heel bijzonder. Dat is onlosmakelijk verbonden met 2013. Een koninklijk jaar. Maar oranje, nou dat promoten Wim en Annette Hermans al, ik denk meer dan 28 jaar. De oranje paprika uit Zevenum. En Annette, we gaan dus straks koninklijke pasta maken, toch? Hey, Ker en Anne. Koninklijke paprika's, al 28 jaar. En voor het eerst heb je ze ook meegenomen naar misschien wel de grootste televisiegigant, Paul de Leeuw. Paul de Leeuw. Maar ze waren voor de koning. Koningin eerst. Koningin eerst, om ze, prins Willem-Alexander zal ze ook wel eten, toch? Precies, zij krijgt eigenlijk, voor uw majesteit was het idee daarachter, dus er is een heel mooi kistje naartoe gegaan. Mensen met een beperking hebben in die uitzending bij Paul de Leeuw met die oranje paprika's hele mooie soep gemaakt voor de koningin. Die is ingevroren voor een diepvries. Die wordt 27 april wordt die aan Hare Majesteit serieus gebracht door Paul de Leeuw. Met een niet. heel busje voor met alle leuke dingen die mensen uit het publiek gewoon verzamelen voor de Hare Majesteit. Maar het eerste kistje voor de koning, die is natuurlijk al lang bezorgd. Ook al. Maar hij is nog koning in wording, hè. Maar het is wel bezorgd. Dus we hebben er een hele mooie brief voor gekregen van Hare Majesteit de Koningin. Namens de secretaresse. Ik zal hem eventjes erbij pakken. Wanneer heb je die gekregen? Die hebben wij 22 maart is die naar ons toegestuurd. Namens Hare Majesteit de Koning zeg ik u gaarne dank voor de vriendelijke brief. De koning heeft met veel plezier de gezonde oranje lekkernij in ontvangst genomen. En namens haar wens ik u allen graag een goede voortzetting toe. Ja. Dit is waanzinnig. Hoe leuk van het is dat? paprika-seizoen. En dit is sowieso al 28 jaar inlijsten. oranje paprika's. Nou, dat is toch een beetje ook een bekroning voor ons, of niet? Ja, dit is jullie jaar. Want het is ons, Het is ons ook jullie koningsjaar. koningsjaar. Ja, precies. Top. Ons koningsjaar. Het valt mij op dat ze in steeds meer supermarkten, gewone markten, ik zie ze overal liggen. Dus dat doen jullie hartstikke goed. Ja, we zijn heel hard aan het promoten de laatste jaren. En er is ook steeds meer vraag naar de consument van waar kunnen we ze krijgen. Nou, inderdaad, in de supermarkten liggen ze steeds meer. Ze komen al op versboerderijen komen ze te liggen, in streekwinkels. Dus de mensen zijn er toch wel ook een beetje aan verslaafd geraakt, denk ik. Nou ja, verslaafd geraakt. Het is gezond. Ik mag het gewoon allemaal zeggen, want hij ik is ben gezond. verslaafd geraakt. Gezond, sappig, zoet. Kinderen eten het. Je kan 3 keer zo vitamine C dan een sinaasappel. Ja, dat is dus mooi. Dus geef je kind gewoon iedere dag zo'n paprika en je bent klaar. Maar wat ik ook heel erg leuk vind, want ik heb ze gezien gisteren. Al die kinderen die gewoon jullie kast mogen komen bezoeken, op excursie gaan. Ja, maar dat is dus daarom ook zo dat de kinderen, die moet je daar, de feeling, die moet je daarvoor triggeren om dat product te laten proeven. En als ze het zelf zien en je hebt hommels in de kast, want dat is leuk, hè? hartstikke leuk, dat beweegt en daar zijn kinderen helemaal wild op. En dan is het inderdaad zo. Het is een goed aardig beestje en als je een spuit zou gebruiken in de kast, gaan de hommels dood. Dus dan is heel je effect van het gezonde eten is weg. Ja. Nou, ze komen niet alleen voor die honden, ze komen eigenlijk, ik vind het altijd zo'n leuk geluid. We gaan het toch nog eens doen, het is zo lekker. Hij kraakt mag gewoon. het sap gewoon. Hij kraakt gewoon. Je kinderen afgaan. En dit
Is gewoon zo waanzinnig lekker. It's a beautiful day, I can't stop myself from smiling. If we're drinking, then I'm buying, and I know there's no denying. Zo ontzettend lekker. Rian, kom eens even aan deze kant erbij. Rian, tuinderij Beegdenhof. Kind, Nou, heb je daar wel tijd voor gehad? Ja, ik dacht verzin eens wat anders dan een cake en ik ga voor een muffin. En muffin, dit doen, schaaltje vast even weg. Oké. Zet maar lekker Heel neer. leuk voor met de kinderen te maken. Er zit al het goede van de courgette er toch in. Zit hier courgette in? Ja, dat is een courgette Mag ik eentje cakeje. pakken? Ja, natuurlijk. Oh schat, maar dit kan niet. Jij hebt een eigen taart gemaakt. Uiteraard. Maar jij bent de man van de appels. Haal hem uit de hoofd. Ik had wanten voor je meegenomen. Waar zijn die? En snelheid, niet zo langzaam allemaal. Wow, even... Oeh, dat is heet. Het is hartstikke warm. Hartstikke heet. Ben jij zo'n appelbakman? Ik ben niet de echte appelbakman. Mijn vrouw is de appelbakman. Nou, ik zal een niet al te Hollandse punt snijden, maar van Limburgs. Lekker groot. Eerst proeven. Het is warm, maar het is wel... Zijn dit jullie... lekker. Zijn dit jullie eigen appels? Het zijn onze eigen appels. Het zijn Alstar-appels. Alster-appels. Jij zegt het ook, maar jij bent hartstikke trots op je... Alstar is een zoetzure appel. Een zoetzure appel. Zeer geschikt voor de appeltaart. Ja, en waarvoor nog meer? Want we gaan nog heel veel koken. Voor de verse consumptie, Alstar. Verse consumptie. Verse consumptie. Maar ik ga jou ook verrassen hoor, de aankomende tijd. Ik heb namelijk een barbecue appelsaus gevonden. En die wil ik met jou maken. Tonight she's out to lose herself. Ja, jij komt uit Margraten. Jullie leren elkaar nu ook kennen. Dus we beloven, we gaan dit nog veel vaker met z'n allen doen. Je hebt Belge Bleu, noem je dat, hè? Ja, blauw-bleu Belge. Ja. Blanc Bleu Belge. Ja, Belgisch blauwe dikbillen. Ja, Daar zit lekker veel aan. Ja. En jij bent bezig met een voorgerecht. Ja. Wat ga je maken? Ik heb als voorgerechtje een beetje op een Limburgse Vitello Tonato. Dus dat is eigenlijk ons eigen blauw-bleu Belge kalfsvlees dan. Ja. Dat heb ik licht gegaard en mooi dun gesneden. En daaronder ligt een forelcrème. Maar dat maak je toch normaal van tonijn? Dat maak je normaal van tonijn, maar ik wilde toch de Limburgse inslag eraan geven. Mag ik proeven? Ja, je mag Ik zeker. doe gewoon proeven. eerst een lepeltje. Oh, daar is een lepeltje. Dit is dus forel. Ja, dat Waar is, heb je die vandaan gehaald? Dat is forel uit, bij ons uit de buurt, uit Buitenhaken. Ach, wat is eten toch lekker? Ja, absoluut. Daar kan ik je geen ongelijk in geven. Maar jij doet het altijd. Ik bedoel, jij bent ook altijd bezig. Je hebt een slagerij, maar je maakt ook gerechten. Zelf, we hebben eigen worstmakkerij, eigen keuken. Dus ik doe niks anders dan de hele dag inderdaad lekkere spulletjes proeven. Dus Dus je bent fokker, je bent slager en je bent ook nog strateur. ja, Toch? alles in één. Van het begin tot het einde eigenlijk. Van welk deel wordt het gesneden? Is dat frikando? Ja, dat is de frikando en wij gebruiken daar de kalfsmuis voor, om daar maar een technische benaming voor te Ja, en nu, want iedereen kan dit dus teruglezen op onze website Land van Limburg en op Facebook. Want we willen natuurlijk dat iedereen een heerlijke zomer met Limburgse producten gaat maken. Hier ga je laagjes bouwen. Ja, normaal doe je dat thuis gewoon één bordje en dan een laagje crème en dan de Vitello. En ik ga hier nu, omdat we het buffet maken voor meerdere personen, diverse laagjes bouwen eigenlijk. Ja. Ik kom zo bij je terug. Ja. Het ziet er zalig uit. Ja, lekker, dankjewel. Vandaag krijg ik alles in één keer. Oranje paprika's, de eerste aardbeien en ik weet zeker, de eerste asperges. Ja, dat klopt. Goertsasperges, mag ik ze zo noemen? Ja, zeker. Die zijn van jullie. Die zijn van ons Hoeveel eigen. hectare asperges hebben jullie? Nou, rond de 40 hectare. 40 hectare. Hoeveel kilo komt daar vanaf? Ongeveer 10.000 kilo per hectare, dus dat tel maar uit. Peter, de allereerste asperges en jij krijgt ze. Je bent een topkok. Je hebt een prachtig restaurant, Vitellius. Ja, klopt. En vandaag kook je in de kas. Warm hè? Ja, We ontzettend staan te warm. zweten als Ja, een otter, ja, ja. maar we doen net alsof het niet zo is. Dat is ook zo. En wat ben je aan het maken? Nou, we gaan voor deze middag een koningspasta maken. En daar hebben we natuurlijk die oranje paprika's voor nodig. We gaan iets doen met die asperges. Die gaan we straks grillen. Die komen ook bij het gerecht. En we gaan iets doen met de courgette fleur. En de courgette fleur, zoiets bijzonders. Ja. En heel weinig mensen weten maar wat je hiermee kunt doen. Maar je kunt hem frituren, toch? Je kunt hem frituren, dat gaan we straks ook doen. We halen hem door een bierbeslag. En
dan geven we hem als een kroning eigenlijk op de pasta. En een leuk verhaal om erbij te vertellen is, die bloem die gaat in de hele vroege ochtend, gaat die 1 keer open, is een hele carrière. 1 keer mag hij Hij het gaat licht maar 1 zien. keer open, dan en daarna is het krijg je basta. bestuiving en dan gaat hij dicht en dan gaat hij nooit meer Ja. open. En als hij dan echt geluk heeft, of pech, dat is mooi type, eindigt hij bij jou in de Precies, frituur. maar dan heeft hij wel een hele mooie einde. Annette, kom er eens bij, want de paprika's staan heerlijk. Mag ik dit doen? Want Ja, ik hou zeker. zelf ook heel erg van koken. Even lekker roeren. Annette heeft paprika soep gemaakt. Want ook van paprika kun je echt werkelijk van alles... Oh, mooi. Roer hem maar even door. Van alles maken. Hier heb je al heel wat mensen blij mee gemaakt. Ontzettend Hè? veel mensen blij mee gemaakt. Wat zit erin? Wat zit erin? Natuurlijk zitten daar oranje paprika's in. Er zit curry in, er zit tomatenketchup in, Laurier blaadjes, kippenbouillon zit erin. Klein beetje sambal en dan 2 liter water. Dit kan ook iedereen thuis gewoon lekker maken. Absoluut. Thuis lekker genieten. Je kunt hem lekker combineren zelfs met zalm. Nou, ik wil Frank er eigenlijk wel bij. Frank, kom er eens bij. Want dit is nou eigenlijk de bedoeling. De paprikasoep. Kom er even echt alleen maar lekker bij. Ja. En welke kruiden zou jij nou aanraden in een paprikasoep? Gewoon Paprikasoep. alles kan, hè? Maar goed. Ja. Out of the blue. Wat me spannend lijkt is gewoon eens een tijm te proberen. Een tijm? Ik heb een vreemde tijm bij, dus je hebt gewoon keukentijm. Ja. Maar ik heb ook een sinaasappeltijmpje bij me en een oregano-tijm. Om daar een beetje naar te kijken. Ja, gaan jullie dat doen? Ik weet al wat we gaan eten. We gaan dus in ieder geval heerlijke courgette fleur eten. We krijgen gegrilde asperges. We krijgen een koningspasta van courgette paprika. Paprikasoep. Ook nog is Monique, maar dat doe ik straks, daar bezig met iets lekkers. Eerst naar de ijskoning. Mag ik je zo noemen, de ijskoning? Ja, wat mij betreft wel. Dat ben je toch al? Dat weet ik niet. Ik doe dit vak gewoon met heel veel plezier. En als het dan lukt, is het prima. Hè? Dan, Maar je maakt hele bijzondere dingen. Je hebt ook Ja. met Annette toen een prijs gewonnen, Ja. hè, met paprika-ijs. absoluut, ja. Ja, we proberen ijs te maken van pure producten. En ik denk dat de mensen daaraan toe zijn om weer terug te gaan naar de smaak. Ik ben het helemaal mee eens. Ja. Wat zit erin? Nou, ik ga dadelijk buiten het ijs van aardbeien van Marcel. deze lekkere aardbeidjes. Ik ga een aardbei-ijs maken en ik ga een moesje maken van framboos. Met lekkere verse frambozen erin. Dus, Dit is de ijsmachine. Dat is de ijsmachine, ja. Oeh, ijsmachine, kokend heet. Hier gaat het in. Hier gaat het zo meteen in, ja. Ja. Dus de frambozen, Frambozen is apart. Dit mengsel dit gaat erin. gaat sowieso erin, zo Ja? meteen. Even pureren nog. En een moesje maken we van eiwit, slagroom en lekker. En dan gaan we een heerlijk ijsje maken. Hè. Wat is de nieuwste smaak van Kleversijs? Nou, de nieuwste smaak is, we hebben een heel puur kersenijs gemaakt. En dat is zonder vetten, zonder gluten. En er zit niks in wat ongezond is. Dus het is echt puur fruit, water en heel veel smaak. Dag dochter van Marcel. Hij heeft 6 kinderen, dus jullie hebben moeten loten wie. 8 Karen, dat was vorig jaar. 8! Zijn er weer 2 bijgekomen dan? Nee. Je bent de tel kwijt. Ja, ik ben het wel. Zo snel kun je niet zijn, jongen. Nee, er zijn grenzen. Jij verwendt jouw broers en zussen altijd op aardbeien smoothie. Ja. Toch? En wat gebruik je daarvoor? Natuurlijk de aardbeien van je vader. Aardbeien, vanille-ijs en melk. Dus ieder kind kan dit thuis doen. We moeten wel even onder begeleiding, de allerkleinste. 1 druk op de knop, het is klaar. We gaan het straks proeven. Ook tegelijkertijd met Theo's en ijs. Maar eerst naar de paprika's van Monique met de kruiden. Want je kunt oneindig blijven koken met paprika's. Good job, get 'em up way high, give me that high five. Good time, get 'em way down low, give me that low dough. A good God, bring 'em back again, give me that high ten. You're the best definition of good intention. Zie, heb je het zelf gedaan? Al die paprika's gegrild? Ja. Niet te geloven. Maar je hebt ze ook nog verschillend gemaakt. Ja, hij is gewoon gegrild op de grill. En die hebben we eerst met olie ingesmeerd en dan in de oven. En dan het velletje eraf gehaald. Frank, kom er eens even bij. Dan heb je een prachtig bordje gemaakt. En wat ligt erop? Dit is een bitterblad. Dat zijn dan de 2 paprika's met een daslook en de daslookbloemetjes. Daslook. Frank, ik weet, het komt gewoon uit de natuur. Het is super bijzonder. En het is waanzinnig lekker. Vertel wat over de kracht van daslook. Ja, daslook is qua gezondheid en qua smaak even, ja, dat is heftig. Ja, Heel dat is heftig. pittig hoor. Ja,
is het net zo gezond als verse knoflook. Dus het kan zich met elkaar meten. Alleen het leuke van daslook is natuurlijk, je hebt een blaadje, dus je kunt er met een andere toepassing werken. Het bloemetje kun je toepassen, hoewel dat met de knoflookplant ook zou kunnen natuurlijk. Voor de rest is het natuurlijk toch goed om te weten, hè. Dat willen we het heel netjes doen, het is feitelijk beschermd. Hè. Dus eigenlijk mag je hem uit het wild niet oogsten. Waar komt deze vandaan? Van onze kwekerij. Oké, nou dan zorgen we toch gewoon dat we hem bij jullie halen. Ik ga nog even naar Roy. Dit ziet er zo mooi uit. Ik val niet met mijn neus in de boter, maar met mijn neus in de kruiden. En dit, ontegenzeggelijk, rucola, toch? Helemaal goed. Je bent helemaal geïnspireerd door Frank, zie ik. Ja. Het vlees van onszelf en de kruiden van Frank, die staan ook daadwerkelijk ook naast elkaar. Onze weilanden liggen naast de velden van Frank. En nu komt dat weer samen op een bord. Dus als jouw koeien nou ook kruiden zouden eten, hè? Ja. Zou je dat dan terugproeven aan de smaak van het vlees? Dat zou je terug kunnen proeven aan de smaak van het vlees. Frank? Dus, ja, hè? Ja, absoluut. Dus als je nou een koe, wat is dit? Tijm? Dat is een tijm, ja, met een oregano aroma. Heel sterk. Ja. Mamma mia. Ja. Oh, wat heftig zeg. En dit, wat is dit? Even proeven eerst, kijken of we het weten. Jij ook? Kom op, in je mond. Dit is oregano. Toch? Ja, zeker. Of marjolein, mag je toch? Mag beide, ja, dat is allebei goed. Het is precies hetzelfde. Ja, oregano is de wetenschappelijke naam, marjolein is een Nederlandse. Nou, ik houd even gewoon een smaakvolle naam. Hier ligt alles op de Vitello. Hoe gaan we hem nou noemen? Want je hebt een nieuw gerecht bedacht, dus het moet ook een nieuwe naam hebben. Heb je al? ja, ik dacht dan zelf aan de Vitello Forello. Jeetje hoor! Ja, die houden we erin. Die staar ik. We hebben een nieuw gerecht. Ja. Roy wil hem even introduceren. Dames en heren, de Vitello Forello. Hey. Dit is dan ook het moment. Iedereen is klaar, Peter is klaar. Is het ijs klaar? Ja, tuurlijk. Alles is klaar, jongens. Wijn inschenken, spullen op tafel, vuile borden weg. En we gaan eten, toch? It's a beautiful day and I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying, and I know there's no denying that it's a beautiful day. The sun is up and the music's playing, and even if it started raining, you won't hear this boy complaining. En de beste paarden van stal, die moeten nog vechten om een hapje. Dit was de eerste aflevering van Land van Limburg Smaak. Er volgen nog veel meer afleveringen waarbij we met Limburgse producenten, local for local en af en toe met een topkok, heerlijk gaan genieten. Ik wil een wijntje. En jij? Ja, ik doe mee. Kom op, aan de wijn. 'Cause it's a beautiful day. Beautiful day. Oh, baby, any day that you're gone away. It's a beautiful day. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Goerts Asperges, Tuinderij Beegdenhof, Puur Aroma, Kwekerij Hermans Walter, Klevers IJssalon, Dinks Aardbeien en Hermans Groente en Fruit.